Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. Hoi. Ben je hem extra nieuwsgierig naar wat voor avonturen we nou hebben hebben ha? Romke, kom. Kom maar gauw zien. Ja. Tomke mandje altijd bleer. Tomke meiding krulend heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Het tuintje bij Squalle. Tomke en Jannejoe zijn op Squalle. Ze zitten in een roente. Ik ha je het wat van je meenom. Heel wat moois. Wat is dat dan, juf? Nou, dat zal ik je hem vertellen. Nee, ik maak je er een rietseltje van. Je moet rieden wat het is. Juf krijgt wat uit haar boezem. Ze doet het tussen twee handen. Het binnen hele lietse dinkjes. En ze zitten in een poetsje. Tomke denkt heel diep na. Lietse dinkjes in een poetsje. Oh, binnen het nuutjes, juf. Nee, of kraaltjes. Nee, mis. Ik zal nog wat meer vertellen. Die lietse dinkjes, die matten in een modder. En dan komen er plantjes uit. Oh, pitjes van een appel. Oh, ik weet het al. Het binnen shitjes. Ja? Die had dus memmek, die matten in de tuin. Ja, Jannejoe, ja, heel goed. Nou, dat wist ik wel, jer. We maakt je aast een tuintje bij Squalle. Oh, wat leuk. En ik zal je hem leren hoe dat mat. Ik kan je voor helpen, want ik ken dat ek wel. Mooi zo. Maar de oren mij ik al je helpen. Oh ja. Mooi. Even later gaan ze naar boeten. Achter Squalle zit een hele grote houten bak. En grote sekken met modder. Het liek het wel een zandbak. Ja, je maaie de modder in de bak scheppen. Krijg maar een scheppen. Alle bijen helpen mij. De bak is samen vol. Nou, ho maar, genoeg. En nou maai je hem alleer een paar shitjes in de modder struien. Alle bijen krijgen wat shitjes in de hand. Heel voorzichtig struien ze die op een modder. Juf Klaske schept er wat modder oerheen. En dan krijgt ze de blommenjitter. Zo, nou, nog wat wetter eroerheen. Nou, dan kan ze maar groeien. Ja. En wanneer komen die blomkes nou, juf? Nou, dat wordt het een skofke. Je moet alle dagen maar even sjen. Als Tomke de orendaais op Squalle komt, shot er dadelijk bij het tuintje. Nog niet te sjen. Wanneer beginnen ze nou eens te groeien? De middies shot er weer. Nog niet. Nog geen blomkes. Wat wordt dat lang? De middies helpt Tomke Cornelia in de tuin. Cornelia schoffelt de plantjes om en Tomke doet ze in de amer. Smit ze maar in de container, Tomke. Ja. Maar dat doet Tomke net. Hij bedenkt een prachtig plan. Hij zal juf wel even helpen. Ik mat een grutte poeder. Tomke draaft in de hoes en komt met een plastic tas waarom. Daar dotten de plantjes in. Hij zei het neertje in Cornelia. Sa, en die neem ik mooi mee naar Squalle. Net in mij het witte. Het wordt een verrassing van juf Klaske. De tas verstopt het er in de fietstas. De orenmoaas is Tomke al heel betiert wekker. Ik wil nou naar Squalle, Cornelia. Maar het is nog net zo laat.
Oh, doe nou. Dan kan ik nog even watchen op het plein. Ah, Cornelia. Nou, doe dat maar. Yes. Bij Squalle helpt hij de tas stiekem uit de fietstas. Cornelia had niet in de gaten. Nou, geef maar voort, Cornelia. Juf past wel op me. Nou, doeg. Als Cornelia voort is, gaat Tomke stiekem naar het tuintje achter Squalle. De plastic tas had er in de hand. Net in kan hem je zien. Sa. En nou koude plantjes in de modder. Tomke had net een schepje. Mij de haan dolt er gatjes in de modder en zet de plantjes erin. Hij truwt de holtjes weer dicht. Wat zul juf aast blied wezen? Hij vaagt zijn hand naar de broek aan. Er komen zwarte strepen van. Oh, Maar dat kan Tomke niet schelen. nou ja, die was het Cornelia wel weer. Dan draaft Tomke gauw naar juf. Juf! Juf, ik hou een verrassing van juf. Als alle bijen op Squalle binnen, dan mag juf het zien. Verrassing? Nou, dan bakken ze me wel heel nieuwsgierig. Even later is het Safir. Tomke maakt zijn verrassing zien litten. De verrassing is achter Squalle. Kom maar mee. Als ze bij het tuintje binnen, zei Tomke. Dit is de verrassing. De binnen plantjes uit de shitjes kom. Hé, wat een gekke plantjes. Ze lezen heel nou slap. Oh, ze maken gewoon wat wetter aan, dan groeien ze wel weer. Mooi, hè juf? Maar juf schrikt. Oh, ze shot net zo blied. Tomke! Tomke, wat haast nou dien? Haast het hele tuintje oer de kop hellen? Maar er groeien nou toch mooie plantjes? Nee, die plantjes die jaren net in het tuin. Dat is gas en onkruid. Tomke shot sneu. Hij had zo zijn best dien. Ik wil juf helpen. Och, jongen. Juf Klaske kroep Tomke even aan. Nou, dat is leer van die Tomke. Ja. Nou, wist wat we doggen? Do helles de plantjes er weer uit. En dan strui ik nog wat nije shitjes. Ja? Nou, dan komt het al je voor weer goed. Ja. Tomke is blied dat juf net langer lilk is. En, Tomke? Do meist aast het tuintje wat wetter aan. Do wust mijn tuinman. Goed? Ja. Oh, dat vind ik mooi. Een paar dagen later groeien er echte plantjes in de tuin. En Tomke, die past er goed op. Ja. Alle dagen jouwt er ze wetter. Ja. Het wordt een prachtige tuin. Oh. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. De bronspuit. De bronspuit. De bronspuit. De bronspuit. Tatu, tatu. Wat is er onderhand? De bronspuit maakt de lans. Dit is een grote brand. Tatu, tatu, tatu. Wat is er onderhand? De bronspuit maakt de lans. Dit is een grote brand. Tatu, tatu, tatu. Wat is er onderhand? De bronspuit maakt de lans. Dit is een grote brand. Tatu, tatu. Ja. Mooi, hè? Ik maak een schilderij van Cornelia. Omdat die... Ah, Romke! Wat is nou? Romke, jiddo! Oh, stomme hond. Ja.
Pier en Marieke's jonggezoon. Een jongen en een famke, heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Het gebed van de gozen. Pier en Marieke brengen uit Squallewoy even de oude kranten naar Marieke haar paken. Hoi. Hoi. Hoi, jongens. Ze hoopt je dat ze daarmee net alleen een snoepje vertjeien, maar misschien ook nog wel een mooi verhaal te jaren krijgen van Paken, de verhalenman. Mooi. Tegendank. En neem de krant al uit? Ja, ja. Wij lezen alleen nog maar een strip op de achterkant. Zo. Dus dan weet je hem echt net wat het laatste nijs is. Het grutte nijs. En Jim witte van neert? Nee. Wat dan, Paken? Ja, wat is dat dan van nijs? Ieder wat slims, Bad. Dat is hem nog correct. Ik weet het ik net. Ik had de kranten nog net lezen. Want ik heer hem nog net. Flauw je, Paken? Ik hier hopen dat Jim mij eens wat vertellen zo'n. Maar nee dus. Oh, wij mis. Maar ik weet wel wat. Onderwijs hierheen zeggen wij een hele keppel gwazen vliegen. Al hier achter kroon. Koest het lood ek wil jaren. Wie heel mooi. Ja. En ze vliegen in een F-vorm. Wat, hè? In een F-vorm? Nou, vertel me toch wat nice. Daar heb ik nog nooit van jet. Nee, jongen, in V-vorm. Je bedoelt een vee, Paken? Er zijn wel meer dan 100. Ja, dat ken wel. Het binnen wilde gwozen. Ze vliegen ons heel rustig. Ja, bij wild bedoel ik geen droktemakkers. Kijk als Jim. Maar vogels uit het veld, uit de natuur. Doet ik zo oud wie als Jim zegt, had geen wilde gwozen. Doe hier in de boeren zelf gwozen. Tamme gwozen winnen dat. Zo bedoel ik het. Dat winnen geen wilde, maar tamme vogels die het bij de borkerij hebben. Die konden net eens vliegen. Dat is raar. Vogels die het vliegen kennen. Krijg dus hen. En had er dan gevaar wie? Een lelijke hoen of zo? Dan konden ze dus echt niet opvliegen. Hey, ze moesten dus altijd goed oppassen. En de boer ook vanzelfs. Maar gwozen binnen toek. Heel toek, hier. Daar kan ik je een sterk stukje van vertellen. Ja? Wat een, Paken? Een sterk verhaal? Nou, heel gewoon. Hartje maar. Die gwozen, die Jim Flynn zo'n ha, weet je waar die heen gaan? Naar het loon hier achter het dorp? Om gas te fretten, denk ik. Correct. Gwozen mij graag gas, krijg als kei. Daarom liet de boer de gwozen ook wel eens in het laan rennen. Maar ze mochten net te ver van huis, dat werd te gevaarlijk. Gevaarlijk? Hoezo? Wat wie er nou van gevaar? Nou, de fox vanzelfs. Die mocht wel een gwoske. Op een dij wraggelen de gwoskes al verder en verder het laan in. Heel tijd zeggen ze een eindje verderop nog mooier gas en het smaken zo lekker. Dat ze toch nergens om. Uh-oh. Ja, doet ze al een heel eind het laan inwinnen. Stier in de fox tussen haar in. Hij zo krijgt een van de dikste gwozen snippen uit de oudste gwozen zeg. En die roep. Beste Fox, wij begrijpen dat u laatste oerenslijn had, maar mooien wij daarom, vaardast u deermakkers, nog één keer Marco bidden? De fox hier een goed zin. Hij zou er haast lekker van eten. Dat hij tocht. Waarom net? Als ze dat nou graag willen. En hij zei. Nou, jem gong maar. Nou, en toen begon die gwozen mijlkort te bidden uit wie al de raast, hoe dat er om wij ging. De lof weer vol gesnetter. De fox dacht. Nou wou ik wel dat ik het amen gesjerde. Maar er kwam geen einde. Op het laatst hield het zijn nocht. En hij roep. Nou, Matt hij hem ekkeres
Amen, Sisse. Ja, wis. Wij binnen dadelijk klaar. Nog even geduld, Fox. Het is ommers de laatste keer dat wij wollen het net oorhafelje. De Fox zuchtte. Het wetter roenem om het tosken. Nou, nog even dan. Maar met je het net te lang. En daar begon die gwozen op een nij te bidden. Nou nog helte voelder. Het snettere saluut. Ze kon het op haar pleert voor jaren. Ja, toeke beestjes. Ja, de boer jette zijn gwozen omgaan. En tocht. Wat had ik gewoon een leven? Ik mij wel een cent of de devil doogt. Goh, en toen zeggen de Fox, Dick? Ja, wis. Doe wist er wel let het weer. Dat hij op. Go, alle heren. De Fox is buis geworden. De ene pakt een kneppel, de oren een heervarken. En de boer zelf snijdt het oud jachtgeweer van hem worden. En alle get het laan in denken. Ze winnen nog lang net aan een gworzen ta. Toen knalt het geweer al. De hagel vliegt vlak voor de besten heen. Had de Fox net rekken? Nee, maar dat dogeneert skrok sabot. Hij wist net hoe het er voortkomen zou. Oh, gelukkig maar. Hij doet zeker in de D-vorm voort. Hé, wat bedoelst? In de D-vorm? Ja, de D van deer benauwd. Haha, leuk hè? Hoi! Ja. De boer. De boer. De boer. Trein. De coach zei boer, waar brengt mij nou weer heen? Mijn moeder zei de boer, maar is weer in de kraai erin. Prachtig. Ja. Coastside boer, boots in de boer. De coastside boer, boots in de boer. Boer, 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 boer. Waar brengt ze mij heen? Naar boeten, naar boeten, naar boeten, staat de boer. Maar weer in de graai erin. De coastside boer, boots in de boer. De coastside boer, boots in de boer. Boer, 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 boer. Waar brengt ze mij heen? Naar boeten, naar boeten, naar boeten, staat de boer. Maar weer in de graai erin. Maar weer in de graai erin. Denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.